Oh, dat is alleen maar reclame. Kijk, ook is het Carrefour, maar ik denk dat het best nee, dat is wel echt, ja, ik heb helemaal mee op aan hetzelfde pad. Zo in elke regio in Midden-Java zijn veel Javaanse talen. Javaanse talen is ook een van de grootste talen in Indonesië. Omdat Javase koninkrijk uit een van de grootste koninkrijken in Zuidoost-Azië met de macht bereikt tot Thailand. Dus in Java is dat meer dan de helft de bevolking hier in Java. Dankjewel. En dat zijn meestal ook Javaans spreken. Als man vergelijkt, in Irian Jaya bijvoorbeeld één taal alleen gesproken door enige mensen, omdat ze zijn daar isoleerd tussen de bergen. Dus Java is ook een van de belangrijkste modellen, zeg maar, de taal en ook de levensstijl. En in de hele Indonesië kan dan ook af en toe gezegd worden Javaniseerd. Dus sinds zoveel invloed ook van de Arabische in de laatste moderne tijd, maar toch Indonesië zoekt naar de identiteit en dan terug naar de vroegere gewoonte. Dat is juist de invloed van de Sanskriet, van de Hindoeïsme, die dan heel belangrijk speelt voor deze beschaving. Dus in de woordenboek, in de nieuwe woordenboek zijn veel woorden, zoals bij de bussen ook, Pariwisata, dat zijn allemaal